Ja, om straks kwartier voor trein vannacht is er een melding van een agrarische brand op het Plotterdijk in het Sum. En al heel snel weer opgeschaald naar middelbrand. Het zou gaan om een piekenloods die in de brand zou staan. De eerste melding weer dat er pieken in zitten, dat voelt dat? Ja, dat voelt dat. De loodsen zijn gelukkig leeg. De boer die verwacht het de komende dagen een 124.000, 150.000 pieken. Van 12.000 in de stal die nou uitbrand is. Ja, er staan hier 3 tankauto's spuiten en een heegwerker. Die komen uit Balzert, Wommels, Frensит en uit Huins. Hoe wie verder het verrim van de brand? Nou, toen de eenheden hier aankwam wie de brand uitslaat, konden ze van 4 houden zien. De wien weer gunstig. Dus zij hebben inzetten om de brand naar een ergens gelegen pand te voorkomen. De inzet op dit pand wie net met de harde net. Nee, want dit is duidelijk verlen. Ja, dit pand is met als verlen beschouwd worden. Hier heb je niks meer aan te doen. Ben er nog mensen bij West die bijgelijks wat rook inademen had of dat soort van zaken? Nee, bij mij weten dat ik niet verwoenen rekken net. Tot die tip ben meestal vaak niet meer op mijn been. Dus gelukkig geen meestal verwoenen rekken. En asbest, dit is toch een plattelandsgebied, het is een agrarisch pond, er vol het asbest in zitten. Hoe lijkt dat? Ja, daar gaat de brandwacht onderzoek naar doen. Er komt een specialistisch bedrijf die dat onderzoeken zal. Het vermoeden is dat er geen asbest is vrijkwam. Al met al is het dus wel behoorlijk snel onder controle gebracht? Ja, de brand weer behoorlijk snel onder controle. Het is de wind wie gunstig, daar heeft de brandweer in dit geval geluk mee hebben. De inzet is snel en goed gang. En is het, de brand is beperkt blauw tot deze loods.